Lieselot heeft een speciale dans ingestudeerd, want de Lieselot heeft namelijk 1 keer 11-jarig jubileum dit jaar bij de Dansfabriekers. Ja, en dat hebben ze samen met Tine Pap, Lex Vergongen, ook tijdens het 11 jaar bij de vereniging. Dus ook het jubileum. En ik zou zeggen, laat in de schone dansen. We hebben ook een Lex gevraagd of er eens in de dansverband is hier vanavond. Maar hij is krank geweest, dus hij zegt vandaag niet. Dus we zien dat dan op de receptie deed. Fantastisch gedaan, Lieselot. Dankjewel. Geef nog 1 applaus en dan de Buitenmaals als applaus.